Mooie foto. Maar ja. Waar is die dan? Jullie gaat helemaal naar boven. Zie je dat? Wat is jouw favoriete dier? Een cheetah? En heb je die al gezien? Nee. Welke beesten hebben jullie allemaal gezien? Een ijsbeer en een slang en allemaal vissen en een ooievaar. Wat is jouw favoriete beest? Ik vind de ringstaartmakers het mooist. En die krijg ik volop aanwezig, want die kregen eten. En de band hun favoriete beest? Ja, maar ik vind de visken wel heel mooi, het aquarium. Wat is jullie favoriete dier? Ik denk de zeehond, maar ik ben hier eigenlijk gekomen voor de capybara, omdat ze zo schattig zijn. En die van jou? Muis. Wat vinden jullie zo leuk aan de dierentuin? Nou, het is leuk omdat je hier dieren kan zien die je normaal niet echt ziet in het wild. Want bijvoorbeeld een olifant zie je niet in het wild, maar hier kan je hem dan gewoon zien. Dus dat is wel een unieke ervaring. Een olifant is wat lastig om in de achtertuin te houden. Ja, dan moet je een nieuw hekje hebben.